Koen, wat wil je later eigenlijk worden? Politieagent. Dat mag vast niet van je ouders. Hoezo niet? Je mag nog niet eens zonder je ouders jullie hond uitlaten in het bos. Stomme auto is dat, zeg. Die mag hier trouwens helemaal niet komen. Gaat het even? Ja hoor, het valt wel mee. Maar wat doet die auto hier eigenlijk? Dat ga ik uitzoeken. Wat stoer agent, Koen. Koen, kijk uit, daar komt iemand. Oh nee, Het is je vader maar. als mijn vader me in het bos ziet, krijg ik op mijn donder. Koen, wat doe jij hier? Koen, naar je kamer toe. De afspraak was niet in het bos. Hallo? Koen? Hoi Eva, ik heb straf. Ik heb ook straf. En ik wil eigenlijk wel weten wat er in die prullenbak zit. Dan ga je toch gewoon kijken? Maar ik heb straf, weet je nog? Wil je nou agent worden of niet? Ga je mee dan? Jij wilt toch bij de politie? Ik niet. Er staat weer een auto. Echt? En? Hij haalt iets uit de prullenbak. Wow, ze zijn vast aan het smokkelen. Ik ga kijken. Wel voorzichtig, hè? Wow, er zit allemaal geld in. Koen? Koen, wat is er? Koen? Koen? Koen, hallo? Koen? Koen? Eva! Eva! Koen, gelukkig. De walkie-talkie viel, waardoor ik niet meer kan praten. Ik maakte me al zorgen. Zullen we het tegen de echte politie vertellen? Goed plan. Kom, dan gaan we. Jij bent mijn politieagent.